Het Nationaal Archief Suriname, NAS, heeft vandaag haar Surfidentie Expo en het project Vind Jezelf, Vind Su gelanceerd. Directeur Rita Chinfo van het NAS legt uit dat de expositie een tijdlijn aangeeft van 1945 tot 2020. In deze expo wordt voornamelijk de politieke geschiedenis belicht en is er gewerkt met secundaire bronnen. Directeur Talisha Admodimejo van Algemene Zaken van het Ministerie van Binnenlandse Zaken zegt dat met het publieksproject Vind Jezelf, Vind Su archieven toegankelijker worden gemaakt. Het publiek wordt hiermee ook gestimuleerd haar eigen geschiedschrijving ter hand te nemen. Dat wij nog geen primaire bronnen hebben hier in Bahia bij het NAS. In dit kader wil ik dus ook een oproep doen aan de gemeenschap. Indien zij beschikken over waardevol materiaal, documenten, beeldmateriaal, onder andere foto's en audiovisueel materiaal over de Surinaamse geschiedenis, om dit te delen met het Nationaal Archief Suriname, zodat wij dit materiaal ook kunnen conserveren en daarna beschikbaar stellen voor de gemeenschap. Als archiefbeheerende instelling van de natie hebben wij de belangrijke taak om het documentaire erfgoed dichter naar het publiek te brengen. Vooral gebruik maken van een publieksvriendelijke aanpak, zoals vandaag het exposeren van de topstukken. En natuurlijk ook een proactieve aanpak te volgen, waarbij we het publiek actief betrekken met de ontsluiting van archieven, zoals dat nu het geval is. Het ministerie van Binnenlandse Zaken spreekt daarom de hoop uit dat zij in de komende 5 jaren en wel bij de viering van 50 jaar staatkundige onafhankelijkheid meerdere publicaties van Surinaamse onderzoekers tegemoet kan zien. En hiertoe zou dit ministerie via het Nationaal Archief de nodige ondersteuning verlenen. Marnie Daal, een van de vrijwilligers van het project Vind Jezelf, Vind Su, vindt het belangrijk dat we als gemeenschap helpen onze geschiedenis beter te begrijpen. Hiermee denkt ze dat we als natie een betere toekomst kunnen voorspellen. In eerste instantie gaan we dus de geschreven teksten, want vroeger hadden we geen computers of typemachines, dus alles werd met de hand geschreven. Gaan we via een programma, dat heet Transcribus, gaan we dat digitaliseren. Dus we gaan die geschreven tekst in eerste instantie omzetten naar getypte tekst, zeg maar. En op die manier die oude archiefstukken toegankelijker maken. Vindt u dat dat er genoeg wordt geschreven over de Surinaamse geschiedenis? Nee, absoluut niet. En het is geen verwijt of zo, hè. We zijn een klein land, we zijn een jonge natie. Het neemt tijd om te schrijven, het kost geld om te schrijven. Want als je schrijft, is het een fulltime job in de meeste gevallen. En daar moet je geld voor hebben. En we zijn nog niet zo ver, we zijn meer bezig met overleven. Marnie Daal, een van de vrijwilligers van het project Vind Jezelf, Vind Su. Ze is ingenomen dat middels dit publieksproject vrijwilligers een bijdrage kunnen leveren aan de Surinaamse geschiedschrijving. De Surfidentie Expo duurt een maand en is dagelijks geopend van 7:30 's morgens tot 14:00 PM. Bezoekers moeten zich vooraf aanmelden bij het NAS.